wat is eigenlijk? Als jij, dit is quote, letterlijk quote. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Dames en heren, kijkers en luisteraars van Kulturu TV Internationaal. Een van harte goede dag wederom. Hier ben ik weer, Raap Pengel voor de camera met achter de camera de onvolprezen Chris. We zijn vandaag op een stukje land waar geweldige ontwikkelingen hebben plaatsgevonden en plaatsvinden in Suriname. We zijn de Quataweg opgereden voor de mensen die Suriname een beetje kennen. En op een bepaald moment bij de derde rijweg bijna ongeveer ga je rechtsaf. En het is een stukje eigen terrein. Je wordt ervoor gewaarschuwd met gepaste snelheid over die weg heen te rijden. Privéterrein staat er ook nog. 40 km per uur wordt van u verwacht. En daar rij je een kilometertje of 5, 4. En daar kom je op bij een geweldig emplacement. Een groot emplacement. En u ziet mijn cameraman die probeert om een stukje van het terrein in zijn lens te vangen. Speciaal voor u. En hier is Suriname rijker geworden. Een internationale airport. Een airport met een kleine airport met grote allures. Het is vergelijkbaar met een kleine auto, zo'n Mini Cooper met de eigenschappen van een gigantische Mercedes-Benz, zo je wilt, Volvo. In ieder geval, Suriname demonstreert hiermee vooruit te gaan. We hebben toestemming gekregen om hier te mogen filmen en we hebben het geluk gehad dat net toen wij aankwamen er mensen bezig waren met boorden. Dus aan boord gaan van een kleine tweemotorig vliegtuig daar. Dat lijkt op een Cessna. Ik denk dat het inderdaad een Cessna moet zijn. En de mensen zijn aan boord gegaan. En de procedures die hier gevolgd worden, dames en heren, kijkers en luisteraars, zijn dezelfde procedures als op Sanderij, als op Schiphol, als op Heathrow, als op waar dan ook ter wereld. Je moet komen, je mag geen scherpe voorwerpen in je zak hebben, geen vloeistof meer dan een bepaalde milliliter. Je mag geen terrorist zijn en ook geen terroristische idee hebben enzovoorts. Nee, ernstig. Dezelfde protocol, dezelfde procedure, die gelden hier ook. En we zien heel leuk daar op de nok van de trap, althans het plateau, zien we arrival, arrivé, departure, departure en depart staan voor de mensen die komen en vertrekken. En dan zie je een bord met echt hetzelfde als wat, zoals ik u gezegd heb, ook op Schiphol te zien is. Are you carrying prohibited items? These items are not allowed in the aircraft cabine. Je mag ze hebben, maar niet bij je. Je moet ze in de laadruimte laten plaatsen. En dan zie je al die verboden dingen. Vuurwerk, schaar, spuitbom, schroevendraaier, waarmee je de panelen van het vliegtuig zou kunnen losdraaien terwijl het in de lucht is. Mes, hakbijl, gasbom, gasaanstekers, of nou, gewone aansteker hoor. Magnietplayer, batterij, scheermes, pistool helemaal niet en dat soort dingen. Er is een strakke security hier ook aanwezig waar jij je moet melden. Security die je voorin ontvangt en natuurlijk ook passagierscontrole. En daar ziet u staan Security Post 1. Ik hoop dat mijn cameraman dat kan vangen. Security Post 1. En dan zie je die agenten staan inderdaad
in hun uniform, gewapend, volledig tenue, helemaal. En het cabinepersoneel gaat terug nadat ze de passagiers hebben afgeleverd bij het vliegtuig. De officiële ingebruikname, naar mijn informatie, is al geweest. En we zien dat die Cessna met draaiende motor, kijk, die gaat vertrekken. Die start, die gaat vertrekken en we hebben het geluk ooggetuigen ervan te kunnen zijn. Wij hebben dus gevraagd om de directeur te spreken. En helaas hebben we de directeur gezien, een van de mensen die inderdaad... Goedendag mevrouw. Maar u heeft net... Naar Cayenne. Oh! Naar Cayenne. Oh, naar Cayenne. Ja, de mensen die naar Cayenne gaan. Tjoeptavayaki. De eerste vlucht. Eerste vlucht. Ja. Oh, wauw. Ja. Wij zijn... Oh, geweldig, geweldig. Nou, dank u wel. En we hopen op heel veel succes voor uw airport hier. Yes. Dank u wel. Yes. Thank you. Thank you. Zo, ik kon niet zo snel schakelen. Dus u hoort het. We hebben het geluk gehad om de eerste vlucht van deze airport getuige van te mogen zijn. En ze gaan naar Cayenne, heb ik begrepen. En zo zullen er meerdere vluchten per dag, tientallen, hopelijk honderdtallen vluchten per dag vanuit deze airport in Paramaribo vertrekken naar andere delen van de wereld in Zuid-Amerika. Waar ik geëindigd was u te vertellen dat we geprobeerd hebben om de directeur te spreken. Die is helaas niet binnen, maar we hebben een verzoek achtergelaten omdat we inderdaad van hem willen weten wat de goal is. Van hem met deze airport. Hoe is het tot stand gekomen? Het is een gigantisch terrein, honderden hectare groot. Hoe komt hij eraan? Is het inderdaad privé, zoals we gelezen hebben, onderweg hier naartoe? En hoe kan het dat één persoon zoveel privégrond in bezit krijgt? Hoe gaat hij dealen met de nieuwe wet in Suriname, of als het geen met hem niets te maken heeft? U weet wel, per 1 mei gaat er een of andere boedelonteigening plaatsvinden en dat mensen hun boedelgronden kunnen verliezen. We willen van hem vragen als dat, van hem weten als dat ook op hem van invloed zal zijn. Nou, vraag het erover voor de directeur. Hij is er niet. We hebben een afspraak gemaakt. We hopen dat die afspraak inderdaad plaats zal vinden. Het is nog een beetje makkelijk hier. Een beetje, ja, hoe moet ik het zeggen? Niet zo streng. Men is wel streng, maar niet overdreven streng. Je hoeft niet 100.000 securities door te gaan voordat je bijvoorbeeld op bezoek bij iemand kan gaan. Er staat een strakke wind hier, maar dat is vanzelfsprekend vanwege het open terrein. En we zien nu dat de piloot gaat vertrekken. Hij keert en he is going to take off. En daar gaat hij, de eerste vlucht in Suriname van de AEG Airport. EAG Airport. En we willen natuurlijk ook van de directeur horen waar de afkorting EAG voor staat.
U heeft dat dus nog te goed bij ons. Het is eigenlijk de Eduard Alexander Gummels Internationaal Airport. De Eduard Alexander Gummels Internationaal Airport. En we weten dat de Gummels het vliegen met de paplepel hebben ingegoten gekregen. Omdat ze in Nikeri de arealen van de mensen al daar bezaaiden. En hoe zeg je dat, bemesten met hun kleine vliegtuigjes. En als ze 4, 5 en 6 jaar oud waren, dan kropen ze al in de cockpit van de kleine vliegtuigjes om de lucht in te gaan en het werk daar te doen. Deze PZTBA die gaat vliegen. De first float, eerste vlucht van de AEG Airport in Paramaribo. We wensen hun alle geluk, goede reizen, behouden aankomsten en heel veel positiviteit voor Suriname toe met deze geweldige initiatief, dit geweldig bereikt doel. Succes Suriname, chapeau, vooruit, houden zo, dit zien we graag. En we zien 4 vlaggen wapperen, de Surinaamse vlag, we zien dus de gele ster, we zien de rood-wit-blauw, zien we ook. We zien dan ook nog een Braziliaanse vlag volgens mij. En dan nog een andere vlag. 4 vlaggen zien we volgens mij Guyana. De Guyanese vlag en de Franse vlag zien we wapperen. En vanwege het feit dat is de Franse vlag, denk ik. Maar het is om die vlaggenmast heen, dus kan je niet zien als het rood-wit-blauw is of blauw-wit-rood. In elk geval, dat zullen wel de mensen zijn die vandaag in het vliegtuig zijn. De mensen die dus de eerste vlucht vandaag gaan ondernemen van de EAG Eduard Alexander Gummels International Airport. Daar gaat hij. Voor de eerste keer in Suriname op de Eduard Alexander Gummels International Airport. Goede vaart, goede vlucht. Suriname, gefeliciteerd met deze airport en laten we hopen dat het Suriname heel veel goeds zal brengen. Ik ga u bedanken, kijkers en luisteraars van Cultuur TV Internationaal, voor nu. Mijn naam is Rapengel en achter de camera hebben we natuurlijk de onvolprezen Chrisu. Dank u wel voor het willen kijken. Dank u wel voor de mensen in de studio. En ik zou zeggen tot de volgende keer. Tot snel weer. Untambung. Zwaai zwaai. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man niet veilig staan. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Kinte Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025
Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Bootfeest. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03 /06 870 98312. Attenzo! Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg.